Alle onderdelen van het gebiente zijn gemarkeerd met letters. Dat is bijvoorbeeld een grondplaat en dat is een wandplaat. Op het plan zelf, de grondplaat is de plaat die op de grond ligt en de wandplaat is de plaat die op de wand ligt. En daartussen komen stijlen. Dus we zetten eerst op al die onderdelen centerlijnen, dat we referentielijnen hebben om mee te werken. Dus ik verdeel die een balk ongeveer in 2. Ik zet een markering, dan gebruik ik een loodlijn. Kijk ik zo langs het vork, dus dan weet ik dat dat een loodlijn is. Dan verbind ik die nog. Dan heb ik hier mijn eerste lijn. Kijk ook ineens het midden van die deel, dat is ongeveer 5. Hier staat dan een lijn van het kantrechte. Dan heb ik eigenlijk 2 centerlijnen van het hout. Dus dat is het center, dat is het center. Je kan hetzelfde doen aan de andere kant. En dan kunnen we die verbinden en hebben we eigenlijk 4 rechte lijnen op het hout. Dus dan het volgende deel is die lijnen verbinden. Ik pak hier deze centerlijn. Ik ga naar deze centerlijn. En ik smet een koord op het hout. En dan heb ik op het hout eigenlijk een rechte lijn. Die kan je gebruiken als referentie voor alle verbindingen en hoogtes en niveaus. Ik doe dat aan alle 4 de kanten. Op bijna alle onderdelen van het gebiente. Als er een diepe put is, kan het dikwijls nodig zijn om nog een tweede of een derde keer erover te gaan. En dan ga ik de lengtes afzetten op die grondplaat en op die wandplaat. Zeker als er veel herhaling is van bepaalde lengtes, dan gebruiken we een meetstok. Die meetstok die duid ik dan 1 keer van lengte aan. En dan kan ik die elke keer terug opnieuw gebruiken. 2,61 meter is de totale lengte. Ik ga nu de helft doen. 62, dat is 2,51. Want de stijlen zijn 10 centimeter dik, dus 2,51 center. En omdat we centerlijnen hebben aangeduid, moet ik de centerafstanden hebben. Dus 2,51 center voor de stijlen. Gedeeld door 2 is 1,25,5. Dus hier een lijn op. Dat is mijn nulpunt. 1,25,5, dat is hier. Dus daar zet ik een markering. Dus hier gaan we hier een cirkeltje rondzetten. Dat is zo. Ja, oké. Dus, dan heb ik mijn stuk hout. Dat ongeveer op lengte is, maar nog niet op de juiste lengte. Dus ik kan die gewoon, dat is 2,84. Dus 142 in de helft. Dan heb ik de helft van het stuk. Dus ik gebruik die lijn dat we er hebben opgezet. We zeggen dat is in theorie een rechte lijn en ik gebruik die om een markering te maken in het midden van een balk. Dus dat is eigenlijk het centrum van een balk en dat is een lijn onder 90 graden van die andere lijn. Dus ik weet, dat is eigenlijk een lijn langs het gebouw en dat is een lijn door het gebouw. En zo kunnen we eigenlijk alle onderdelen terugvinden. Dus dan gebruik ik, zonder dat ik gebruik is die stok waar ik die afmeting heb opgezet. Ik leg die op die lijn in het midden hier. En dan weet ik dat hier mijn markering de stijl is aan de zijkant en hetzelfde aan deze kant. Ik leg die stok op het midden en ik markeer hier mijn afstand. En dan heb ik eigenlijk die 2 stijlen aan de kant gemarkeerd. Zo kun je dus veel onderdelen hetzelfde doen, vrij snel. Dat is ook een manier om geen fouten te maken. Dan heb ik hier dus de centerlijn van het gebouw in die richting. En ik heb dezelfde centerlijn van het gebouw
hier. Dus we kunnen elke keer nu die lijnen, als ik hier, later komt er hier ook een plaat, een grondplaat, die in deze komt. Die wordt verbonden en de centerlijn van deze plaat komt op deze lijn. Markeringen die ik gebruik voor centerlijn komt van Japan. De Europese markering voor centerlijn is dikwijls zoiets. We hebben gekozen voor Europese nummering, dus het gaat eigenlijk over gebiente 1 aan de voorkant, gebiente 2 in het midden en gebiente 3 achteraan. En dan hebben we een markering 1 rechts en 1 dubbel rechts. En 1 en 1 links is aan de linkse kant. Dus we hebben 4 markeringen in totaal, omdat er 4 rijen zijn. Tijdens het kappen al beslist, dat is wandplaat 1 links tot 3 links. Ik schrijf die markering bovenop het hout en aan de voorkant van het gebouw. Dus als ik dan de markering kan lezen, dan weet ik sta voor het gebouw en bovenaan het stuk hout. Dus dan weet je direct de oriëntering van het hout eigenlijk. Dus dat is 1 links tot 3 links. Dus dat wil zeggen dat ik hier sta, dat is de linkse kant van het gebouw. Bovenop, dat is de wandplaat bovenop. Dus dan is hier eigenlijk, en die ga ik hier ineens opschrijven, dat is de centerlijn. Dus hier is een kruising, hier komt een stijl. En die stijl is de stijl 1 links. Bijvoorbeeld, dat is het midden, dat hebben we 2 links genoemd. En dat is hier 3 links. Dus dan weten we ineens de oriëntering, waar het aan ballen komt en welk stuk dat daar later in komt te passen. Dus die moet ik aan de zijkant hebben, dus dan draai ik de balk. Ik heb nu die centerlijnen op de bovenkant, maar ik heb die nodig op de zijkant ook. Ik zet die lijnen op de bovenkant heb gezet, ook via hetzelfde systeem, onder een rechte hoek, volgens die centerlijn of die referentielijn, zo over. En dan heb ik dezelfde markering eigenlijk. En doe hetzelfde voor de 3 markeringen.